Zo, het is voorbij half augustus en dat is min of meer de start van het tweede tuinseizoen. Het makkelijke tuinseizoen. Want in het voorjaar heb je altijd te maken met nachtvorst en midzomer, waarbij een heleboel bladgewassen gaan schieten. Maar nu, na half augustus, is het vaak zo dat het gewoon vochtig genoeg is en nog warm genoeg. De grond is nog warm genoeg om al je zaaigoed lekker te laten kiemen en goed te laten groeien. En dat kan betekenen dat je tot ver in de winter, tot december, januari, lekkere bladgroenten hebt om te oogsten. Voor wortel- en knolgewassen, zoals biet en wortel, is het wel te laat. En ook voor sperziebonen en peultjes en dat soort zaken kun je beter volgend jaar overnieuw beginnen. Maar er kan nog een heleboel. Ik heb vorige week 2 keer gezaaid, vorige week dinsdag en gisteren. En vandaag ga ik nog een paar dingen zaaien. En nou, ik vertel jullie wat ik gezaaid heb en alles wat je herkent en waar je nog zaden van in huis hebt, weet je dan dat ook kan. Het gaat met name om bladgewassen. Ik heb een heleboel andijvieachtigen gezaaid, zoals radicchio, groemelo, andijvie, krulandijvie, roodlof. En een aantal van de lekkere geurige kruiden waar je tot ver in de winter van kan oogsten, zoals dille, koriander, kervel, venkel, in mijn geval bronzen venkel, dat is een paarse variant. En platte peterselie. Vooral die platte peterselie is wat lastig, want die heeft veel tijd nodig om te kiemen, maar soms gaat het. Ik heb gezaaid verschillende soorten veldsla, spinazie, winterpostelijn. En die zaai ik over een week of 2, 3 nog een keer, zodat ik een beetje oogstspreiding heb. En ik heb nog een bed vol sla gezaaid, winterharde soorten en pluksla. Onder andere een meskloenmix, hè, dat zijn verschillende soorten en kleurtjes. En bladvormen pluksla, dus dat ziet er ook leuk uit. Ik heb gezaaid stengelui, ook wel grove bieslook heet dat. Snijbiet, mijn favoriet, lucullus. En paksoi, Chinese kool. Raapjes, ramenas, radijs. En die gaan onder een doek tegen aantasting. He, daar komen vaak vliegjes in met hun larfjes en dan wordt het niet mooi. Dat wil ik natuurlijk niet. Dus ik heb gezien dat de zaai die ik dinsdag heb gezaaid nu al opkomt. Dat gaat lekker snel met die koolachtige. Dus die gaan dit weekend onder net. Wat ik vandaag nog ga zaaien zijn nog meer bladmosterdsoorten en bladkooltjes, zo noem ik ze. Dat zijn Mizuna, Rucola, roodnervige Rucola. Raapsteel, frills, die noem ik ook wel rafelsteel, dat is ook zo'n bladmosterdachtig gewasje. Barbara kers of Barbara kruid en lepelblad. Dat zijn allemaal wat fellere blaadjes waar je nou, in het najaar een beetje pit mee op tafel zet. Dus dit weekend nog, komende week of de komende weken, maar hoe vroeger hoe beter. Want als de beginontwikkeling goed is, dan nou, heb je natuurlijk een groter gewas in de winter. Lekker zaaien, ga aan de slag. Let's go.